geven. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, kiest Bing een cadeautje uit vandaag. Hallo Bing. Hi Flop. Hallo Badget. Ik zoek een cadeautje voor Sula. Ze is jarig. Zoals je ziet, hebben we een belangrijke taak. Oeh, dat is zeker belangrijk. Wat ga je haar geven, Bing? Nee. Wow! Ik geef Sula dit. Is een monster truck wel iets wat Sula echt leuk zal vinden? Ja, kijk Flop. Hij heeft een bak, grote wielen en hij doet vroom. Wat voor dingen vindt Sula allemaal leuk, Bing? Haar veervleugels, want die zijn glinsterend. En ze vindt dansen leuk. En haar toverstaf. En vindt ze auto's leuk? Nee. Zullen we samen zoeken naar iets dat zij leuk vindt? Ja, iets dat glimt. Dat glimt. Inderdaad, dat glimt ja. Maar is het een Sula-ding? Nee, dat is geen Sula-ding. Wat dacht je van dit? Malle Flop, het is geen badtijd. Het is verjaardagstijd. Sula houdt van glimmende dingen en glinsterende dingen. Glinsterend? Dan heb ik iets heel moois voor je. Deze speciale dollende toverstaf. Hij is glinsterend. Die wil ik. Een dollende toverstaf. Dat is absoluut een Sula-ding. Zullen we dat voor haar meenemen, Bing? Ja. En dat doen we in een mooi cadeautasje. Betoverend. Dank je, Flop. Dank je, Badget. Sula zal hem prachtig vinden. Mag ik het dragen, Flop? Tuurlijk. Dank je, Badget. Doei, doei. Doei, Flop. Doei, Bing. Ik hoop dat Sula haar cadeautje mooi vindt. Doei. Bedankt. Zullen we de tollende toverstaf terugdoen in het tasje en het cadeautje naar Sula gaan brengen? Oké. Groen konijntje, Bing. Steek maar over. Mag ik even kijken of de tollende toverstaf het nog doet? Niet midden op straat. Kijk maar even als we in het park zijn. Oké. Ik vind dit cadeautje heel mooi, Flop. Ja, het is een prachtig cadeautje voor Sula. En ze gaat het heel mooi vinden. Kom je? Misschien kunnen we Sula morgen haar cadeautje geven. Dat zou kunnen, Bing. Maar Sula is vandaag jarig. En ze verheugt zich om jou te zien. Ja. Wil jij aanbellen, Bing? Oké. Hallo Bing, ik ben jarig vandaag. En jij bent de allereerste. En kijk wat ik heb. En voor jou heb ik een oranje. Hier. Hallo Bing. Hallo Flop. Hallo, kom boven. Tijd voor worteltjes, bagels en verjaardagstaart en heel veel spelletjes. En Flop, deze is voor jou. Oh, dank je. Gefeliciteerd, Sula. Zie ik daar iets voor de jarige Job? Het is voor mij. Mijn cadeautje. Bing heeft iets heel speciaals voor jou uitgezocht. Gefeliciteerd, Sula. Een toverstaf. Dank je, Bing. Hij glinstert. Sula. Dat is nog eens een prachtig cadeau. Ik vind hem mooi. Maar ik vind hem ook heel mooi. Ik wilde hem. Ja, dat weet ik wel. Bing. Kijk naar mij.
Kijk naar Sula. Jouw cadeautje heeft haar heel erg blij gemaakt. Zie je dat? Ja. Ah. Dit is mijn mooiste cadeautje ooit. Dank je, Bing. Oh, wat knap van je, Bing. Jij bent een supergever. Wow, hij maakt muziek. Flop, ik wist niet dat hij muziek maakte. Oh, dit is leuk. Jij mag ook, Bing. Ja! Het is supermooi, Bing. Speciaal voor jouw verjaardag. Dankjewel, Bing. Hoi, Sula was jarig. Dus ik koos een heel mooi en super speciaal cadeautje voor haar uit. Het was een tollende toverstaf. En ik wilde hem houden. Maar ik moest hem aan Sula geven. Sula vond hem prachtig. En toen zat er muziek in. En was hij nog veel leuker. Het is moeilijk om een cadeau weg te geven dat je zelf wilt houden. Maar als je het aan een vriend geeft, kan je er af en toe toch mee spelen. Een cadeautje geven. Het is een bing-ding. Gefeliciteerd, Sula. Voorleestijd. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, wil Bing een verhaaltje lezen vandaag. Hallo, mag ik mijn Hoppity Woesh boek? Alsjeblieft. Ik denk dat het bad veel te nat is voor boeken, Bing. Zelfs voor een Hoppity Woesh boek. Atoe, Flop. Ik wil graag een verhaaltje. Boeken houden niet zo van water. Ik lees het wel voor vanaf hier. Hoppity Woesh en de maanwachter. Yay! Hoppity Woesh! Hoppity Woesh deed een dutje in zijn hangmat toen hij iets hoorde. Gehuil! Hij hoorde gehuil! Boe! Hoppity gaapte. Hoppity houdt van slapen. Wie huilt daar? Dacht Hoppity Woesh. Wie heeft mijn hulp nodig? Hij denkt dat de ster huilt. Hij moet naar de ster vliegen. Ja, dat klopt. Oeps, was het boek bijna nat? Dus Hoppity klom uit zijn hangmat. Hij strekte en schreeuwde... Hoppity Woesh! Oeps. Het is hier een spettertoestand en boeken houden niet van water. Hop er maar uit voordat Hoppity naar de ster woest. Oeh, dat is mijn lievelingsstuk. Hij gaat aan woesh. Hij doet... Hop, hop, hop. Heeft Hoppity zijn cape niet nodig om te woeshen? Oh. Hoppity woesh. Oké, ik droog je af. Je bent droog. Nu is Hoppity klaar om te woeshen naar de sterren. En wat gebeurt er dan? Mag ik het boek vasthouden? Alsjeblieft. Ik ben niet nat. Tuurlijk. Hoppity woeshte naar de ster. Maar de ster was heel erg blij. Ah, dus de ster huilde niet. Wie huilde er dan wel? Eens even kijken wat er nu gebeurt. Hoppity hoorde nog steeds het boe-hoe-hoe-hoe-geluid. Flop! En hij ontdekte dat het de maan was die huilde. Hij moet woesje naar de maan! Heeft Hoppity niet eerst iets nodig? Ja! Hij heeft zijn ruimtepak nodig! Dan kan hij woesje naar de maan! Horen! En wat gebeurt er dan? Hoppity kan niet bij de maan komen, want hij komt vast te zitten in een grote donderwolk. Arme Hoppity. Arme... Het geeft niet, Flop, want hij woest er zo weer uit. Kijk zo! Woesh! Woesh! De donderwolk maakte Hoppity's cape zo nat dat hij niet naar de maan kon woeschen. Kijk, Flop! Hij druppelt helemaal. Maar net op het moment dat Hoppity door de lucht naar beneden valt,
blaast de warme wind, hoppet die weer helemaal droog. Ja, de wind doet... En wat gebeurt er dan? Huh? Waar is mijn boek? Oh. Daar is mijn boek. Oh. Oh. Oh nee. Je boek is helemaal nat. Nu zit er allemaal water in mijn boek. Oh, boeken houden echt niet van water. Hoe kunnen we hem nog wel lezen? Niet vanavond. Waarom niet? Omdat hij heel erg nat is. Oh. De bladzijden zitten aan elkaar vastgeplakt. Dit boek heeft tijd nodig om te drogen. Maar hoe doen we mijn hoppetieverhaaltje dan? Ach, verhaaltjes vertellen kan altijd, Bing. Daar hebben we geen boek voor nodig. Kom mee, dan gaan we woesje naar je slaapkamer. En verzinnen we ons eigen hoppetieverhaaltje. Oké. Kom maar. Woes! Weet je nog wat Hoppetie aan het doen was in het verhaaltje, Bing? Hoppetie woeste naar de maan. Inderdaad. En toen? Hij vindt de maanwachter en de maanwachter is verdrietig. En waarom is de maanwachter verdrietig? Omdat hij niet kan slapen. Inderdaad. En Hoppetie zingt voor hem een lief slaapliedje. En de maanwachter viel in een diepe slaap. Flop. Probleem opgelost, zei Hoppetie Woes. En hij woeste helemaal naar huis. Woes. En hij ging liggen in zijn heerlijke hangmat en zei... Welterusten. Dat is een heel goed verhaaltje. Slaap zacht, Bing. Ik wilde mijn Hoppetie Woes en de maanwachterboek lezen. En ik trok mijn ruimtepak aan, zodat ik kon woesen, net als Hoppetie. Maar toen viel mijn boek plons in het bad. En boeken houden niet van water. Maar het geeft niet, want als je het verhaaltje helemaal uit je hoofd kent, dan kun je het nog steeds vertellen. Ook al is het boek helemaal drupperig. Een slaapverhaaltje voorlezen. Sst, het is een Bing-ding. Welterusten, Flop. Hartjes. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, wacht Bing op Sula vandaag. Hoppetie! Woosh! Sula is hier, Bing. En ze heeft iets voor jou. Oh, voor mij? Sula! Wacht hier, Hoppetie. Boink. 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 Hallo, Sula. Kom dan, Bing. Ik heb dit voor je. Oh, wat is het? Plakblaadjes in de vorm van een hartje. Oh. En ze zijn ook nog in je lievelingskleur. Oh, ik krijg oranje plakblaadjes. Dat is lief van je, Sula. En ik heb ze in mijn lievelingskleur. Kijk, roze. Oh. Dank je, Sula. Je moet ze op je lievelingste dingen plakken. Oh, ik plak er eentje op Hoppetie. Hij is mijn lievelingste. Ik plak er eentje op, hier. Nee, oh nee, hier. Omdat dit mijn allerlievelingste zitplek is. Hmm. Lievelingste boek. Oh, mijn allerlievelingste zitplek. Lievelingste kleed. Lievelingste muur. Lievelingste gordijn. Lievelingste plank. Lievelingste andere muur. Mijn lievelingste verhaal. Lievelingste lamp. Kom mee, Bing. We gaan nu de keuken doen. Oh, ik plak een blaadje op Brenda. Brenda is mijn lievelingste blender. Ja, ze is ook mijn lievelingste.
Maar ik had er al geplakt. Maar we kunnen het toch ook allebei? Ja toch, Flop? Brenda is een lievelings die we wel kunnen delen. Sula, we hebben dezelfde lievelingste Brenda. mijn lievelingste magneet. Lievelingste hier. Zit plek in de keuken. pinguïnbeker is mijn lievelings. lievelingste eten. Tomaatjes. Ieuw, tomaten kunnen geen lievelingste zijn. Tomaten zijn soppig, Sula. Jam, jam. Tomaten zijn mijn lievelingste. Zo sappig en yummy. Jakkie, Sula houdt van tomaten. Ja, tomaten zijn haar lievelings. Maar jullie hoeven niet dezelfde lievelingsdingen te hebben. Welk eten is jouw lievelingste, Bing? Oh, zachte kaas. Oh nee, appel. Een ene. Nee. Tweeën. Banaantje. Drieën. Vier. Vijf. Zes. Zeven. Oeh, wortel. Acht, dat is mijn lievelingste. Ik ben blij voor je, Bing. Wat nog meer? Hoppity woosh! En al mijn lievelingste dingen staan in mijn kamer. Kom mee, Sula. Waar is Sula? Kijk. Ik denk dat ze naar boven is gegaan. Sula! Ik ben hier! Kom mee, Flop. Oké. Oh, mijn gele kaplaarzen. Ah. Ik heb mijn lievelingste laarzen nog niet gedaan. Boink. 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 Bing. Ik kom. Ik moest mijn gele laarzen nog doen. Sula. Sula. Ik ben hier. Flop, Sula doet mijn kamer. Zonder mij. Lievelingste bed, lievelingste kussen, lievelingste verkleedkist. Hallo, Bing. Kijk, dit zijn mijn lievelingste gordijnen. Maar dit is mijn kamer. Oh. Je hebt alles volgeplakt, Sula. Weet ik. Er is niks meer over voor mij. Jawel, we kunnen ons lievelingste konijn beplakken. Hoppity woosh. Nee, die is van mij. Wat? Jij mag Hoppity niet doen. Maar delen is toch leuk? Ja, het is leuk om te delen, Sula. Maar misschien is dat met Hoppity anders. Ja, hij is mijn lievelingste lievelings. Heb jij ook een lievelingste lievelings, Sula? Nee. Oh, mijn feeënhippo! Oh, kijk eens aan. En deel jij je feeënhippo? Nee. Ze is mijn lievelingste, lievelingste, lievelings. Jij bent mijn lievelings, Hoppity. En weet je, Hoppity is niet mijn lievelingste konijn. Dat ben jij, Bing. Oh. Dat kietelt. Dat kietelt. Niet doen, dat kietelt. Je hebt een hartje op je staart. Dat kietelt. Hoi, Sula gaf mij hartjesplakblaadjes. En die plakten we op al onze lievelingsdingen. Sommige lievelingsdingen waren hetzelfde en sommige waren anders. Ik wilde Hoppity plakken, maar Sula plakte hem als eerste. En dat vond ik niet leuk. Maar Flop zei, Hoppity is anders. Toen haalde Sula haar plakker eraf en maakte van mij haar lievelings. Het is moeilijk om je lievelings te delen. Maar het is echt heel moeilijk om je lievelingste lievelings te delen. Lievelingsdingen. Het is een Bing-ding. Vooral Hoppity.